Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Oud-minister van Financiën George Jamaluddin zal op korte termijn worden overgeplaatst van Bonaire naar Curaçao. Dat meldt de Extra vandaag op basis van bronnen binnen justitie. Jamaluddin is onlangs veroordeeld voor een gevangenisstraf van 28 jaar, onder meer wegens betrokkenheid voor het organiseren van de moord op Helmin Wiels in 2013. Hij zit al 2 jaar vast in Bonaire. Volgens de krant zal Jamaluddin binnenkort zijn straf verder uitzitten in de SDKK. De politie heeft gisteren een 32-jarige Venezolaanse man aangehouden. Die aanhouding vond plaats op de weg naar Welgelegen. De man wordt verdacht van betrokkenheid bij brandstichting bij het belastingkantoor. Daar werd brand gesticht in de ochtend van 22 augustus. In totaal zitten daarmee 3 mensen vast in verband met de brand. De politie is op zoek naar een 4e man. Daarbij gaat het om een Haitiaan met de initialen SF. De man zou echter niet meer op Curaçao zijn. De financiële rek is er helemaal uit bij het CEOS. Dat laat het ziekenhuis weten in een toelichting op de financiële situatie. En daarmee is de levering van verantwoorde zorg in het gedrang gekomen. Weliswaar vallen de kostprijzen van het CEOS voor de verschillende verrichtingen en diensten op Curaçao lager uit dan in Nederland en de omringende eilanden. Maar er is geen enkele financiële ruimte meer bij het CEOS. Zo laten ze weten. De rechtbank zal op 17 januari volgend jaar de zaak behandelen tegen het stel dat 3 maanden geleden een 17-jarige Nederlandse stagiaire heeft ontvoerd. De twee hebben het meisje mishandeld en uiteindelijk met vastgebonden armen en benen in zee gegooid. De verdachte man zou alle beschuldigingen al hebben toegegeven. De aangeklaagde vrouw erkent wel dat ze de stagiaire heeft meegenomen, maar zegt niets af te weten van de moordpoging in zee. Het gaat goed met het toerisme op Curaçao. In de eerste 9 maanden van 2019 zijn er 11% meer verblijfstoeristen naar Curaçao gekomen dan in vergelijking met dezelfde periode in 2018. Het toerisme op Curaçao heeft van januari tot en met september van dit jaar in totaal 1,6 miljard gulden opgeleverd. Dit is een stijging van bijna 8% ten opzichte van 2018. De Isla raffinaderij laat weten dat de Thermocracker 1 centrale bij de Isla raffinaderij weer wordt opgestart. Deze centrale is al eerder gebruikt als distilleerder van ruwe olie. En daarmee komt er meer beweging in de raffinaderij, onder meer voor wat betreft de aanlevering van olie en het distilleren daarvan. Bij Cheteboca zijn laatst 81 eitjes uitgekomen van een schildpaddensoort die bekend is onder de naam Hawksbill turtle. Het is een beschermde soort en het is goed nieuws voor de natuur op Curaçao. Bij Cheteboca worden schildpaddennesten goed in de gaten gehouden en nu is bekendgemaakt dat het allemaal goed is gegaan met de 81 eitjes van deze speciale schildpaddensoort. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.